Oké dan. Oké, we gaan even een warming-upje doen, ja. Even los, alles even los. Minnie, Janke, opletten. Tine, even hoog. Wij zijn hier bij Seniorentheater De Rimpel. En ja, hoe heb ik het betocht? Nou ja, ik tocht... Er komen steeds meer ordereien. Die zitten al hier achter de geraniums, om het maar even te chargeren. En toen dacht ik van ja, die mensen die wil ik wel eens wat leuks doen. Toen dacht ik van nou, ik begin er wel mee. Maar we zijn nu 3 jaar verder. En we hebben sinds januari hebben wij 10 nieuwe leden. Dus we gaan nog 16 rimpels, zitten wij dan. Ja. We gaan even doen met emoties. Emoties zijn altijd heel belangrijk met theater, dat weet je. We doen altijd improvisatieoefeningen en speloefeningen. En dan 1 keer in het jaar of 1 keer in de 2 jaar, dan proberen we een voorstelling te maken. Jullie staan hier al een half uur. Wat zeg ik? Jullie staan hier al 2,5 uur. De vlucht had vertraging namelijk. Dus jullie staan hier al 2,5 uur. Maar straks, jongen, dan gaat die deur open. En dan komt je dochter eruit met het allereerste kleinkind. Nee, dat is hem weer niet. Nee, dat is weer een vertraging. Zou die heel lang moeten zijn? Nee, dat zou niet waar zijn. Dan hadden we het wel gehoord, toch? Als er heel ongelukkig zo. Ja. Dat is de dingen, deze kerst, die stoos nooit zeezoest en kerst in emoties kwijt en ja, ik doe het graag. Ik doe het graag. Wat voorstellen was net best in dagelijks leven. Dat is het mooi, ja. Nou, misschien winnen wij wel allemaal wat en zij helemaal niks. Mijn hele leven ben ik al op de een of andere manier betrokken geweest met toneel. Hoef je niet te winnen? Nee, je wint maar. 85 jaar geleden was ik voor het eerst bij een voorstelling waar mijn vader op toneel onder andere was. En toen in de pauze ben ik stiekem op het trappetje het toneel opgeklommen. En ben ik daar ook allerlei dansjes gaan uitvoeren. En toen heeft er iemand het gordijn open gedaan. En toen zaten de mensen die nog in de zaal waren, die begonnen allemaal te applaudisseren. Nou, ik vond het als kind van 4 jaar vond ik dat schitterend. Wat dat een keer kom je ook echt in een toneelfamilie? Van Corrie Vonk en Wim Kansel, die was gehoord hebben. En Corrie Vonk was een zuster van mijn vader. Vandaar dat ik zo klein ben. Nou ja, als kind heb ik altijd gedacht, ik wil actrice worden, maar nou ja, ik heb de HBS niet afgemaakt door oorlogsomstandigheden en daardoor kon ik niet naar de toneelschool, dat was toen verplicht, middelbare school. En we kopen wat extra's. Ja, toen ben ik per ongeluk de journalistiek ingerold in plaats van, ik denk, ach, als amateur kan ik ook nog toneel spelen. Ik zou zeggen, heerlijk dat je het nou nog dwang hebt. Dat ik dat op deze leeftijd nog kan, dat is wel, voor mij is het heerlijk. En door.